It is not in PowerPoint, so it's important that you take your Bibles. John 16:13. 15? 16, That's it. 13. The Bible says, "Howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth, but he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come." How do we call things to come? That the Holy Spirit is going to show us. Things to come we call Bible prophecy. So the Holy Spirit is going to show us, and we need him to make us understand Bible prophecy. Let's pray. Father in heaven, we bow to thee in prayer, confessing and acknowledging that we need your Holy Spirit to help us understand your word. Oh Father, the understanding of your word comes by a revelation which no man teacheth, only Lord, thy Holy Spirit teacheth, comparing the spiritual with the spiritual. We ask you, Father, that you grant us your Holy Spirit, grant us your presence by faith, and we ask you, Father, that you sanctify us through thy truth. Thy word is truth. In Jesus' name, amen. I don't know, could we probably off this? Oh yeah. Oh, yes, possible? Yes. Oh, the camera. Oh yeah, oh sorry. Maybe I have to do it. Nice lamps or so. Yeah, night vision wanneer je mee. Kasi elusi tami tabi tira di ba ikosi. Dus wat we moeten nemen ons pagyo. Oh, so. Ah, nice. Yeah, that helps. Very good idea. Oh yes, very good. All right, question. Why is it important not just to know that the papacy is the Antichrist of Bible prophecy, but why to understand the particular features that the Bible prophecy tells about this power? What do you think is that important? What is the last power that you're going to deal with? Is the papacy, right? And the papacy is Satan's right hand, right? So we need to understand the biblical features, and also the Bible tells what is the mindset of the papacy, how they reason. Many times we tend to reason from an innocent standpoint, right? But the Bible tells us that with the papacy we should not reason from an innocent standpoint, but from a knowledgeable standpoint, knowing what the papacy is, how they're thinking, what they do, right? Now, besides on the matters that we have seen, there is also a matter that the theological beliefs of the Protestant world, which is now fasting upon the Seventh-day Adventist Church, is also coming from the papacy. For example, I think here we read, "And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God." And this is the spirit, and this is the spirit of Antichrist. So question, have you heard that Jesus came with the nature of God to the earth? Yes. All right. From who does that come from? All right, but you read it where? You read it in the book that Brother Stephen showed us. That come from Sabbath school lesson. All right.
the Sabbath school lesson from now. Yeah, that was a very important topic, and I'm glad it's on YouTube, so we can go back and watch it. Now, you may see it in the Sabbath school lesson. We may say it is not correct. We may understand what is the actual undermining that takes place with a belief like that. But the Bible tells us that it is a belief from the papacy. So, so authors and all that is all true. It is very bad, but you can see that the papacy is writing the Sabbath school lesson. All right, that's the bottom line, is the papacy, right? And he's glad that we study it. Whereof ye have heard that it should come, and even now already is in the world. All right, so there are many theological beliefs besides that the papacy believes himself to be God, they forgive sins, and they are also having a political arm where they rule without being elected. They rule all the governments of the world. All right. Now, but all the theological beliefs in the seminars, Protestant seminars and Adventist seminars, where we see new theories and new doctrines emerging that probably if you were in the church maybe 10 years ago you didn't see, maybe 15, 20 years ago you didn't see those things back in the day. Maybe 25 or 30 years ago, you didn't see those things back in the day. But why is it changing, and who is changing it? And the one who is changing it is playing very well with time and patience to change slowly, one step at a time, the beliefs that made this church so particular. The word anti in the Greek means opposite instead, or substitution. So Antichrist means against Christ or opposite to Christ. Okay, anti not only means against, but also in the place of Christ. We hold upon this earth the place of God Almighty. Okay, so here we have some quotes from John Wycliffe, how he viewed the papacy, and these reformers were very vocal about it. And the same way you and I should be. Do you understand that? These were still the Dark Ages. They were under persecution. If you read Waldensian documents, if you read the documents from the reformers, they were very to the point, very vocal about it. And so you and I need to be. Right? So no around the bush language. Okay, he was also very vocal about it. In fact, for all the trouble that came based on his thesis and all that took place, and all the affliction that he went through, he said that if he still will meet the situation, people buying indulgences, and the papacy is misusing the people in all kinds of ways, he said he will do the same again. So what a willpower in the spirit. Do you have that willpower? Or will you carefully compromise? Daniel 7:25 states that the little horn Antichrist will think to change times and laws. All right? Has the Antichrist or the papacy made such a claim? Here we have a library. This is the page and the volume. The Pope is of so great authority and power, he can modify or interpret even divine laws. The Pope can modify divine laws since his power is not of men but of God. And he acts as vicegerent of God upon the earth with most ample power of binding and loosing his sheep. The Pope has power to change times. Notice very carefully, this is the source here, but it sounds very much like Daniel 7:25. The Pope has power to change times
and to abrogate laws and dispense with all things, even the precepts of Christ. What means abrogate law? Means to do away with, to put away. Yes. Oh, translator. My dear, can you translate? Does she need a mic like this? The Pope has power to change time. You mean by times events? That's a very good question. Let's do with translation for the people online. Lydia, you can just help me with this one. So, How do you represent? Okay, he's here. Okay, good. now, regarding the question of Sister Jennifer, what times are these that the papacy says he can change? Ja, dus de paus heeft de macht om tijden te veranderen, wetten af te schaffen en ja, om eigenlijk alles naar zijn hand te zetten. Daar komt het op neer, zowaar de voorschriften van Christus zelf. Where do we read that in the Bible? En waar lezen we over tijden en wat bedoelen ze met die tijden? It's Daniel 7:25. In Daniel 7 vers 25. The Bible says, and he shall speak great words against the Most High, and shall wear out the saints of the Most High, and think to change times and laws. Ja, woorden tegen de Allerhoogste zal hij spreken, de heilige van de Allerhoogste zal hij te gronde richten. Hij zal erop uit zijn tijden en de wetten veranderen. En ze zullen in zijn hand worden overgegeven voor een tijd, tijden en een halve tijd. Notice what it says, and they shall be given into his hand. Ze worden in zijn hand overgegeven. There you see God's allowance. Daar zie je dat God het toestaat. He gave his people in a way into his hands. Want er staat, ze zullen in zijn hand worden overgegeven. So, no matter what, Dus wat er ook gebeurt, the picture is not I do because I'm powerful and I do what I want. het werkelijke beeld is niet van nou ik ben heel machtig en ik doe wat ik wil. No, Nee, the Lord allowing Satan to prove his way of government. de Heer laat het toe dat Satan zijn vorm van regeren laat zien. Gave God's people into his hand En hij gaf het volk in zijn hand. and swore En- for 1260 years En dat was, and no longer than that. het was 1260 jaar precies en daar hield het op. But he would think to change times and laws. Hij zou tijden en wetten veranderen. Laws will deal with the law of God. De wet heeft natuurlijk met de wet van God te maken. Times with prophetic times. Tijd met profetische tijd. Have you heard that the Jews are still the chosen people of God? Heeft u gehoord dat de Joden nog steeds het uitverkoren volk van God zouden zijn? How do you fix that in Bible prophecy? Hoe zet je dat binnen de Bijbelse profetie? There is only one way. Er is maar één manier. You have to change times. Dan moet je tijden veranderen. How? Hoe doe je dat? By removing the symbolism Dan moet je de symboliek daarvan wegnemen. and interpret the symbolism as literal things. En dan moet je dat letterlijk maken. So it will no longer be that the papacy is if you interpret days as literal days and no longer symbolic, Dus for example. als je die dagen niet als letterlijk, maar niet meer als symbolisch gaat zien, Then the prophecy identifying the papacy as the Antichrist power dan is de profetie die wijst op de antichrist, no longer fits. is niet meer passend. No longer. Right?
So you have the issue of futurism and preterism. Dus je hebt het futurisme, de toekomst kijken, en je hebt in het verleden de zaken te Through the zetten. Jesuit order, futurism says that the papacy will come far in the future. De Jezuïeten zeggen, het pausdom, of liever gezegd, de antichrist komt ver in de toekomst. Have you heard that the Antichrist will come to the temple and to the third temple in Jerusalem? Heb je gehoord dat hij naar de derde tempel van Jeruzalem zou komen? It's based on this interpretation. Dat is op deze uitleg gebaseerd. It is based on a literal interpretation of the 42 months or 1260 days, literal days in the future. Het is dus gebaseerd op die letterlijke dagen. Zij nemen dus 1260 letterlijke dagen. And that's how it fits. Otherwise, it doesn't fit. Want anders zouden ze het niet passend maken. And preterism is the belief, also through the Jesuit order, En het andere, het preterisme, is ook van de Jezuïeten. that the papacy came, that the Antichrist came before the papacy came into power. Wat zegt dat de antichrist al lang geweest is. Dus dat kan niet slaan op het pausdom. Both based on literalism. En beide nemen het heel letterlijk. Dus ze hebben geen profetische tijd. So the times here refer to prophetic times, Dus de tijden die er genoemd worden zijn profetische tijd. right? Now, when you read the Desire of Ages, Als je de Wens der Eeuwen leest, we interpret one day as a year. wij leggen 1 dag uit als 1 jaar But if you read in profetische very tijd. carefully in between the lines, Maar als je tussen de regels doorleest, this way of interpreting symbolism in the Bible om symboliek op die manier uit te leggen in de schrift, was there since the times of Moses. was er al sinds de tijd van Mozes. How do we know that? Hoe weten we dat? How do we know that this is the only way how to study the Bible? Dat dit de manier is hoe we de Bijbel moeten studeren. The angel, before the angel came to Zacharias to tell him that he will have a son and that he should name him John the Baptist, Voordat de engel kwam om te zeggen dat het kind Johannes de Doper moest heten, Sister White says that Zacharias knew zegt zuster White dat Zacharias wist that the 70 weeks were about to expire. dat de 70 weken op het punt stonden om afgelopen te zijn. So, if he was reasoning like that and understanding it like that, so what way of interpretation is he using? Als hij dat toen al begreep, wat wil dat dan zeggen voor de Bijbelse interpretatie? Daniel told his people that the 70 weeks started at the building, at the issuing of the decree to build Jerusalem. Daniel had heel duidelijk gezegd dat die 70 weken begonnen toen het decreet werd uitgevaardigd om Jeruzalem te herstellen en te herbouwen. So the Jews could count. Dus de Joden konden tellen. So at the time when Zacharias was ministering in the temple, Dus in de periode dat Zacharias dienst deed in de tempel, how long after Daniel that is? hoe lang is dat al na Daniel? Many, many years. Dat is al heel veel jaren daarna. So it could not be 70 weeks, 70 weeks in literal days. Dus It's het had impossible. nooit 70 letterlijke weken kunnen zijn, want So- die waren al lang So over. this is the method of interpretation that the Jews were using. Dus dit was de methode van interpretatie die de Joden hadden. And this is the way of interpreting the Bible the Lord gave to the Seventh-day Adventist Church. En dit is ook de manier van interpretatie die de Heer aan de Adventkerk heeft gegeven. Therefore, the SDA Church is a continuation of the Hebrew Church. Daarom is de Zevendaags Adventisten gemeente een voortzetting van de Joodse gemeente. Very important. Heel belangrijk. All right. All right. That's another blasphemous statement. Revelation 13:2. Openbaring 13, vers 2. And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet were as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion.
And the dragon gave him his power and his seat and great authority. En het beest dat ik zag leek op een panter en zijn poten waren als die van een beer en zijn muil was als de muil van een leeuw. En de draak gaf hem zijn kracht, zijn troon en grote macht. So, what is this beast that is a combination of all the previous beasts? Dus dit beest is een combinatie van al die voorgaande beesten. He has the mouth of a lion, it says. Hij heeft namelijk een muil van een leeuw. His body was unto a leopard. Hij leek op een panter. Now, the leopard, who is dealing with? Waar heeft die panter mee te maken? Remember the statue, Daniel 2, and then you have Daniel 7 and 8. Je hebt Daniel 2, dat was het beeld. En dan heb je Daniel 7 en 8, die beesten. Right? So the leopard is dealing with Greece. De panter stond voor Griekenland. So that means that the body of the papacy has some Greek things in it. Dus het lichaam van het pausdom heeft Griekse elementen erin. It has feet of a bear. Het heeft de poten als van een beer. What kingdom was symbolized as a bear? Welk koninkrijk werd voorgesteld als een beer? The Medes and the Persians. Dat waren de Medo-Persen. So there are things from the government of the Persians that are now in the papacy. Dus er zijn elementen van het Medo-Persische Rijk die je in het pausdom terugvindt. There are things from the kingdom of Greece. Ja, dus van In the Griekenland papacy. zitten elementen in. And his mouth as the mouth of a lion. En de muil is als de muil van een leeuw. Who was symbolized as a lion? En wie werd gesymboliseerd door de leeuw? What kingdom? Welk koninkrijk was dat? Dat was Babel. Babylon. Dat was Babylon. So there are things from the kingdom of Babylon in the papacy. Dus er zijn delen van het koninkrijk van Babylon in het pausdom. So the papacy is not doing anything new, Dus ze doen niets nieuws. right? It's a combination of everything. Maar het is een combinatie van al die. And as you can see, Voorgaande. they welcome homosexualism, they welcome abortion, to embrace everybody. Je ziet ook dat ze iedereen insluiten. Dus de homoseksualiteit wordt nu welkom geheten. En Right. ja, iedereen. Zondige dingen. Right? Yeah. And now through ecumenism, they can say to the Protestant churches, now you, my daughter, you can come home. En nu via de ecumene kunnen ze ook nog zeggen, hey, mijn dochter, kom maar terug thuis. Yeah, come home. Come to the mother church. Kom terug bij de The moederkerk. Catholic Church is no sister Het is geen zus, het is een moeder. of none, it's the mother. Het is de moeder. Right? All right. And the SDA Church, Kinderen. Ja, welkom alle kinderen van alle denominaties. Ja. right? And the SDA Church is coming under that wing. En de Adventkoor komt ook onder die vleugel. They are coming home. Ze komen thuis. Maar I say they because I'm not going there. Maar ik zeg hun, omdat ik ga daar niet mee naartoe. And the dragon gave him his power. Who is the dragon? Wie is de draak? Satan. De Satan. Gave power to the papacy and his seat and great authority. Die gaf zijn kracht, zijn troon en grote macht. All right, this beast in Revelation 13, 1 through 3 has characteristics of the four beasts of Daniel 7. Ja, dus we zien die eigenschappen als van Daniel 7. Okay, so here we have Greece, Babylon, Medo-Persian, and Rome. Dus we hebben hier die panter, Medo-Perzië, de beer, en je hebt de panter, Griekenland, je hebt de leeuw, Babylon, en je hebt dat andere beest wat Rome voorstelt. All right. What does the Bible tell us concerning these four beasts of Daniel 7? Wat zegt de Bijbel dan over deze 4 beesten? Notice, the Let Bible op. is going to tell us what from these kingdoms is now playing in the papacy. What is he retaining from these governments? Dus welke elementen heeft het pausdom nou overgenomen uit al deze koninkrijken? Daniel 7:12, as concerning the rest of the beasts, they had their dominion taken away, yet their lives were prolonged for a season and time. Daniel 7:12. Daniel 7 vers 12.
So the question is, Wait a moment, Bob. I have not read it. Ook de rest van de dieren ontnam men hun heerschappij, want verlenging van het leven was hun gegeven tot een bepaald tijdstip en een bepaalde tijd. so these kingdoms are not ruling anymore. Ze regeren nu dus niet meer, Their dominion was taken away. want hun koningschap of hun heerschappij Yet- werd hun afgenomen. Yet their lives were prolonged for a season and time. Maar je ziet dat het leven verlengd werd tot een bepaalde tijd. How? Hoe werd dat verlengd? Let's pay close attention. Laten we goed kijken. What does it mean for these kingdoms, for those kingdoms whose dominions were taken away, to have a prolonging in life? Ja, hoe kon het dan dat hun toch verlenging van het leven gegeven is tot een bepaald tijdstip, terwijl hun heerschappij ontnomen was? Okay. Ecclesiastes 7:12, for wisdom is a defense, and money is a defense. But the excellency of knowledge is the wisdom giveth life to them that have it. Ja, in Prediker 7 vers 12. Ik ga het even zo vertalen. Wijsheid is een verdediging. Geld is een verdediging. Maar het beste is kennis. Want wijsheid geeft leven aan degenen die het bezitten. I find that very fascinating. Ik vind dit een heel fascinerend vers. So the life that is still going from these kingdoms in the papacy is their wisdom. Dus wat er nog steeds blijft hangen, wat hun leven verlengt, als het ware, is de kennis. So their ideas and wisdom in laws and legislation Wijsheid in wetten and how these kingdoms functioned. en hoe die koninkrijken functioneerden, bleef behouden. Okay. Let's see. Notice, for the beasts to have a prolonging in life means that their wisdom was to be prolonged. Ja, voor deze beesten dat hun leven verlengd zou worden, betekent dat hun wijsheid verlengd zou worden. The wisdom and philosophy of those ancient kingdoms was to be prolonged in the beast of Revelation 13, which is the papacy. De wijsheid en filosofie van de oude koninkrijken werd verlengd in het beest van Openbaring 13, het pausdom. Okay. So the beast which I saw was like unto a leopard. Het beest wat ik zag was als een luipaard. What is the wisdom of the leopard? En wat is dan de wijsheid van de luipaard? What were Van the Greeks Griekenland. after? Waar gingen de Grieken achteraan? Okay, so let me see. We have, the wisdom of Greece is called Hellenism. De wijsheid van Griekenland wordt het Hellenisme genoemd. The mindset we have nowadays. En deze denkpatronen hebben we vandaag nog. And I tell you a secret. Ik vertel jullie een geheim. Apostle Paul foretold that the Antichrist will come. Paulus heeft voorspeld dat de antichrist zou komen. So he started preparing. En hij bereidde mensen daarop voor. How? Hoe deed hij dat? By warning the churches, not the same equally worldwide, but specifically the churches in the European territory. Vooral de kerken in het Europese territorium werden daartegen gewaarschuwd. So in his final years, In zijn slotjaren he endeavored historically to make the churches of Judea the model for the rest of the other churches. probeerde hij de gemeente in Judea als modelgemeente te maken voor de rest. And he spent most of his last years En het merendeel van de tijd van zijn laatste jaren spendeerde hij in the European churches. in de Europese gemeente. Why? Waarom was dat zo? Because he knew that the papacy would come out of that territory. Omdat hij wist dat het pausdom uit dat territorium zou voortkomen. He also knew that this mindset will also
come out of this territory. En ook dat deze gedachtegang uit dit territorium zou komen. You know, that mindset that you hear nowadays, truth is, it depends how you see it. Waarheid, dat hangt af hoe je Right? het ziet. That's- Je kunt het van meerdere kanten bekijken. That's this. Dat is Hellenisme. That's this right here. You know, I know I read it in Spirit Prophecy, but I think this way. Ik heb het gelezen dat het er staat, maar ik denk zo. Then you are not Dutch, you are Greek. Dan bent u niet Nederlands, dan bent u Grieks. You are not from Curaçao, Niet van Curaçao, you are Greek. dan bent u Grieks. Right? I think. Ik denk. You know, it depends from which angle you look at it. Het ligt eraan van welke kant je het bekijkt. It comes from right here. Dat komt hier vandaan. Van Nou, Griekenland. Now, okay, so it comes from Greece, but the papacy inherited that mindset and put it in the French Revolution Maar and het got pauze- it spread across Europe. Maar het pausum nam het over en je zag het terug in de Franse Revolutie. En die denkwijze zit in heel Europa. So the Bible says, and you shall know the truth, and the truth shall make you De free. Bijbel zegt, gij zult de waarheid herkennen en de waarheid zal u vrijmaken. Free from knowing that in the way you think that way is not really yours, it's papal. Vrij, want in de zin van niet hoe jij de dingen bekijkt, want dat is van het pausdom. Maar zoals God de dingen ziet. Right? It's papal. It's not, it pleases human nature. Want dat is heel plezierig voor de menselijke natuur. Het But ligt aan hoe je het ziet. it's not your mindset. Maar gaat niet om onze denken. Now, Greek philosophy, according to the Bible. Griekse filosofie volgens de Bijbel in Handelingen. Let me see here. Notice, then certain philosophers of the Epicureans and of the Stoics encountered him, and some said, "What will this babbler say?" Ja, Handelingen 17, vers 18. Right. So here we deal with some arguments back and forth. En hier zie je wat argumenten. En toen Paulus er nog vele dagen gebleven was, nam hij afscheid van de broeders en vertrok vandaar per schip. Is dat... No. Acts Lord. 17. Oh, wait. I'm in the wrong one. Wait. Acts That's 17. Okay. 17, vers 18. Wacht even. En enige Epicurische en Stoïsche wijsgeren raakten met hem in een twistgesprek. En sommigen zeiden, wat zou deze praatjesmaker toch willen zeggen? All right. Others some he seemeth to be a setter forth of strange gods, because he preached unto them Jesus and the resurrection. Maar anderen zeiden, hij schijnt een verkondiger te zijn van vreemde goden, want hij verkondigde hun Jezus en de opstanding. And they took him and brought him unto Areopagus, saying, May we know what this new doctrine whereof thou speakest is? En zij namen hem mee en brachten hem op de Areopagus en zij zeiden, mogen wij weten wat die nieuwe leer inhoudt, waar u over spreekt? Aristoteles was before Paul. was voor Paulus. What was the other that they mention often? What is the name of him? Platos. Plato, whatever. Ja, Was also before Paul. was allemaal daarvoor. You know, so did you know, okay, you are wise, Paul? Ja, Paulus, je bent wijs. Then I give you the arguments from Aristoteles. Ik geef je de argumenten van And from Aristoteles Plato here, en van Plato. what is your answer? Socrates, by the way. And Socrates, yeah, whoever. You know, and what is your answer? Wat is jouw antwoord? And coming with vain philosophies against Paul. En ze kwamen met deze filosofieën bij Paulus. Okay. Let's see. Now this is where taking place. En waar gebeurt dit? This is the European territory, Athene. right? Yeah, unfortunately, in the European territory. Now it says here, for thou bringest certain strange things to our ears, we will know therefore what these things mean. Want u laat ons enkele vreemde dingen horen, wij willen daarom weten wat die te betekenen hebben. Vers 20. Now, Apostle Paul to the Thessalonians, he wrote to the Thessalonians, right? Paulus schreef aan de Thessalonicensen. He wrote also, yeah, thanks, that's good.
He wrote also to the Thessalonians and Korinthe. to the Corinthians and to the Colossians, Hij schreef ook aan de Korinthe en aan de Colossense. and where all these places are, En waar zijn die allemaal? right there in Greece, Ja, bij Griekenland in de buurt. which were, it says, for all the Athenians and strangers which were there spend their time in nothing else but either to tell or to hear something new. Alle inwoners nu van Athene en de vreemdelingen die daar verbleven, besteden hun tijd aan niets anders dan om wat nieuws te zeggen en te horen. Right, so they had time, they have free time. Ze hadden heel veel vrije tijd. Right, you don't do these things when you are busy. Dat heb je normaal geen tijd voor als je druk bent. So, gossiping comes from people that have free time. Roddel komt van mensen die heel veel vrije tijd hebben. Then Paul stood in the midst of Mars, hell, and said, Ye men of Athens, I perceive that in all things ye are too superstitious. En Paulus, die midden op de Areopagus stond, zei: Mannen van Athene, ik merk dat u in alle opzichten zeer godsdienstig bent. In Engels staat bijgelovig. For as I passed by and beheld your devotions, I found an altar with this inscription, to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship, him declare I unto you. Want toen ik de stad doorging en uw heiligdommen bekeek, trof ik ook een altaar aan waarop het opschrift stond aan een onbekende God. Deze dan die u dient zonder dat u hem kent, verkondig ik u. So Greek philosophy, beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Ja, en in Colossense 2 vers 8 waarschuwt Paulus voor dat niemand je moet bederven door filosofie So philosophy, en traditie. philosophy has a lot to do with speculation, Dit heeft veel met speculatie te doen. and it's a waste of time. Ja, en het is een verdrijf van tijd. Dus filosofie en inhoudsloze verleiding volgens de tradities of overleveringen van mensen. So should you study philosophy? Moeten we dus filosofie studeren? If you study philosophy, then you will become Greek. Als je filosofie gaat bestuderen, word je als de Grieken. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness. This is to the Corinthians. En tegen dezelfde groepen schreef Paulus in 1 Korinthe 1 vers 18, want het prediken van het kruis is voor hun die verloren gaan dwaasheid. Where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of this world? Has not God made the foolish? Has not God made foolish the wisdom of this world? Ja, dus waar is de wijze, waar de schriftgeleerde, waar de redetwister van deze wereld? Heeft God niet de wijsheid van deze wereld dwaas gemaakt? For the Jews require a sign, and the Greeks seek after wisdom. En er staat, want de Joden vragen om een teken en de Grieken zoeken wijsheid. All right, now wisdom from where? Wijsheid waar vandaan? From here. Van hier. Okay. So this is the way this is what we call false education according to the spirit of prophecy. Dit is wat de geest der profetie vals onderwijs So noemt. any course, Enige cursus, any studying, studies, any training training that has in its foundation this way of education die deze manier van onderwijs in is zich heeft, from the world. komt van de wereld. Okay. Now, if you go to study at high school or university, whatever, Als je in de hogeschool of in de universiteit studeert, what do you study? wat studeer je daar? What do you only study? Books, right? Dan ga je alleen boeken studeren. That's false education. Dat is niet het onderwijs wat de Heer So, geeft. for your education, you need to go to a place that has the curriculum of God's education. Dan moet je ook naar een andere plek gaan waar Gods curriculum geldt. Ah, that's a tough choice. Dat is een moeilijke keuze.
Okay. Vooral Now, binnen Nederland, er is geen één. Dus welke keuze ga je maken? you can make choices. Er zijn nog keuzes, En- gelukkig maar. Many people that have gone to studies, Veel mensen die naar deze studies toe gegaan zijn, not all, but most, niet allemaal, maar de meeste. and those who don't, they have still their corneas that were affected. En diegenen die er wel naartoe gaan, die er nog heel huids uitgekomen zijn, die hebben toch schade opgelopen. Their faith goes down. Hun geloof gaat. If you Omlaag. hear a judge from a court nowadays, Als je nu een rechter hoort tegenwoordig, he believes that there is no such thing as truth. hij gelooft dat er niet zoiets bestaat als waarheid. I don't know, maybe there's a noise here. Now, where he get that from? Waar heeft hij dat vandaan? It's not his own mindset. Dat is niet wat hij zelf denkt. He's not the first to come up with that. Hij is niet de eerste die daarmee voor He de got it dag from gekomen is. somewhere. Hij heeft het ergens vandaan, The place where he studied, waar hij gestudeerd heeft. right? And remember, the papacy inherited all these things. En het pausdom heeft al deze dingen overgenomen. The papacy inherited the wisdom of the Greeks, De wijsheid van de Grieken, their ways of study, hun manier van studeren, everything. alles. All the educational system of the Greeks. Het hele onderwijssysteem komt van de Grieken. So any school, Enige school any university of universiteit that runs after this same pattern die op deze patronen is gebaseerd, is papacy controlled. wordt bestuurd door het pausdom. Is it God's will that you be trained and studied under a papal curriculum? Is het Gods wil dat je gaat studeren onder een pauselijk The curriculum? papacy is Satan's right hand. Het is Satans rechterhand. So you will be studying at the feet of Satan. Dan studeer je aan de voeten van Satan, niet van Jezus. Dat is wel een probleem, ja. Okay. At the feet of Satan we'll be studying. Dan studeer je aan de voeten van Satan. I don't know, is it the, wait a minute. Oh no, I have it right here. Oh yeah. Okay. So we have here that, well, there's a whole history about this. Er is een hele geschiedenis hierachter. The Lord gave to the Seventh-day Adventist Church a total different curriculum. De Heer heeft onze kerk een totaal ander curriculum gegeven. Without philosophy, Zonder filosofie. concentrated on the right perspectives that God gives on the world. Geconcentreerd op de juiste perspectief, hoe God de wereld ziet. The right perspective on politics, Het juiste perspectief op politiek the right perspective on creationism, en schepping. all these natural subjects like math and biology, En al deze onderwerpen zoals rekenen, biologie and why we are where we are. en waar we zijn. Right? That's what the Lord wants. And in between, you need to learn how to cultivate the soil. En ook tuinieren, wat er daar een onderdeel van uit moet maken. Dat En- is wat de Heer And learn zegt. manual arts, Waar je beroepen leert die je met je handen doet. eat the right diet, Het juiste dieet. dress according to the scriptures, Kleden volgens de schrift. listen the right music, Luisteren naar de juiste muziek. and begin the day according to the Bible. En de dag beginnen met de Heer zoals Hij het vraagt. A school like that, Een school zoals dat. we have until 4, I think, no? Tot 3 today. Oh, I didn't know that. I think Oké, so we have to... you have to close you till 3. Okay, I didn't know that. All right. So, if it is not a type of school like that, Dus als het niet zo'n type school is, then it's a paper school. dan heb je met een pauselijke school te maken. Yes.
met de principes van Griekenland. Yeah, sister. Yeah, sure. Hoe moeten we dat zien? Artsen, chirurg, verloskundige. Yeah, there are many professions that you cannot have if you don't go to study in a university. Daar is wel een antwoord voor hoor. Ja, nou, ik ben benieuwd. I don't know if you want to Yeah, give the answer, but otherwise I have the answer. Now, the question is, what profession does the Lord want you to have? De vraag is, wat van beroep wil de Heer dat je hebt? Does He want you to have the profession of a lawyer, Moet je rechter worden? for example? It's a question of mine Het is een vraag to you. aan u. Does He want you? Lawyer has to lie. Yeah. When I was When that was little, illegal. my granny said you cannot be a lawyer, you cannot be a cop, and you cannot work for the military. A lawyer lies. He has to lie for his job. Yeah. And the military is after Yes. that They they kill people. kill people for their job. Yes. That's why we could never go. Net als politiek ook, toch? Politics. Yeah, politics. But politics don't have to lie to But govern. they- It is they a choice. lie. It is a choice. You still has a choice to Now, question. No, pastor, but me tenho que salvar, botar como tá se pagando, me trouxe acaba foi de prisão. But I Yes, can we do. choose to You not, choice, yes. to No. not serve you. I Yeah. can choose to go to another lawyer, Yes. and I choose to do the right thing with my profession. Ja, dan kan Right? But the question is, can you serve God with that De profession? vraag is, kun je God dienen met dit beroep? Does the Lord want you to be a physician? Wil de Heer dat je een arts bent? Nou ja, het is nodig, toch? Ja? He Well- was also It's possible. a arts. Well- Jesus was an arts. Yes, but I Yeah. mean a physician according to what we have nowadays in a hospital. No, because I will be. That's why I don't work there anymore, because you will be sinning without knowing. Je Alright. kunt Every geen... time I give you medicine, I sin against God. Je because I kunt- know that is Yeah. something to destroy the temple. All right, so Je you kunt cannot geen exercise that arts profession, right? zijn Ja. in de zin zoals ze het uitvoeren in de wereld. Want jij zou moeten doen wat hun zeggen. En Alright. ze hebben andere methoden dan God. That means that you cannot exercise that profession and yet be in obedience to the Lord. Je kunt niet het beroep uitoefenen om in gehoorzaamheid aan de Heer te zijn. So you need to, of course, learn medicine, but not the medicine that they will teach you in a university. Dus je moet het op een andere manier gaan leren, zoals als wat het gewoonlijk gebeurt. So we have the same outcome, no university. Maar, no. Lof. Er is wel een citaat bij Sister White but waar there ze is zei, an maar het exception. wordt niet gebeurd. Exception. Maar Exception. het probleem is dat het niet uitgevoerd wordt. Wat zij zei daarover, ze zegt voor medische beroepen, maar dat is eigenlijk het enige uitzondering die ik Yeah, but overal that is- gevonden heb, is dat ze zegt, diegene die capabel is om les te geven en sterk staat in zijn geloof, de principes van God kent, die gaat die kennis daar ophalen wat we als extra nodig hebben en die gaat onze eigen mensen lesgeven. Maar het probleem is dat dit citaat nu wordt misbruikt. Dat iedereen zegt, iedereen mag naar de universiteit. En dat is niet No. wat Ellen White heeft No. gezegd. Dat is het. En dat is het probleem. No, my dear. That's why I don't begin with the exceptions. That is an exception. Ja. And But I, God did it no, to show us but something. wait a minute. Let's study the history, how that exception was applied. Yes. Now- Why it came to that? Moses wasn't the enige. He was After not the that, only God did one. it again No. and again. Yeah, I can show it to you. Yes, I have read that too, Yeah. but he was taken there. Maar Daniel Mozes werd was daarheen also gebracht. taken captives. So it was Daniel not werd his choice. gevangen genomen. Het So was niet een If vrijwillige they put to keuze you a van hun. pistol on your head and we're gonna go now, it's not your choice. No, but listen, when they put on a pistol on his head, therefore, when he turns 12, yeah, God said to Miriam, yeah, that he has to be there. Yes. God sent them there to do something. Yes. It wasn't just go there with them because you are a child of the Israelites.
Nee, It het was a geen perfect keuze. purpose for him. Ja. Because when you see even the mother who got chosen to keep him, means today that her name, only her name means that what she was doing was the job of the Lord. Dus for you and me today we don't have, hoe zeg je dat? How do you say that in English? A misunderstanding by the meaning of God in that sentence for Moses to be there. But remember, Moses was taken there, baby. Yeah. So Because if, he has yeah. also still no choice. But And- he wasn't, when he was growing up, he wasn't there like, he was held there against his will. It was something for him, okay, I was there as a baby, for him also, okay, she maybe be my mother, maybe, so I go there to school, there maybe they are my family, yes or no. Later on when he has problem with his nephew or what, and he came to know this, okay, this is not what was not my family. I'm true Israelite child. Yeah, But yeah. in the first time he didn't know that. Hoe kom Dus je he daarop? wasn't captive. Hoe kom je daarop? Study. Ja, daar ben ik wel heel Well- benieuwd naar. Yeah. Anyway, what my wife explained is true, but it's an exception, and it has a historical context. So for that, that's why I don't explain the exceptions in the beginning. But anyway, now, still it comes that for you to be educated in the ways of God cannot take place in a university. Om opgevoed te worden naar het model zoals de Heer dat voor ogen heeft, ga je niet vinden in de universiteit. Man, that's why he was brought up by his mother till the age of 12. Yes, Brother Stephen. Yeah. Just want to just answer a point. That's why Ellen I say we have much to learn and much to unlearn. Ja, So if you we hebben take- veel aan te leren en veel af te leren. Yes, and you see Moses must be brought by God in the wilderness for 40 years. So To he can undo. unlearn what he has learned in Egypt. Exactly. And learn now the ways of God. Yes. And then when he get the teachings of the Lord, instead of what he has learned in the past, now he can deliver. Ja, Yes. dus je ziet bij Mozes dat hij moest 40 jaar, en dat is wat Ellen White inderdaad zegt, dat hij 40 jaar de woestijn in moest om al die spul af te leren wat hij in Egypte had geleerd. Ja, slechte gewoontes. Niet het leren schrijven en lezen dat hij had geleerd. Hij was daar naartoe gestuurd, zodat hij ook kon staan en doen wat God hem... De Bijbel zegt ook dat God die Mozes 80 jaar heeft grootgebracht zelf. Dus wat is gebeurd in die tijd dat hij in Egypte was, dat tegen de wil van God. Hij had gewoontes van de Egyptenaren geleerd die afgeleerd moest worden. Maar waarvoor hij eigenlijk daar gestuurd was, was voor te kunnen lezen, te kunnen schrijven. Ja, zoals hun, de rest, dus de kind van God ook dezelfde grote capaciteit had als hun. Ja, maar de slechte dingen die hij heeft daar geleerd, het manier waarop hij die anderen heeft vermoord, het temperament die hij had, want dat zegt Ellen G. White, de temperament, de karaktereigenschappen die hij heeft ontwikkeld, heeft Jezus hem teruggestuurd naar het dessert voor 40 jaar. In de woestijn. Ja, maar hij moest naar die school toe om bepaalde dingen te leren, om de werk van de Heer te manifesteren hoe hij het moest doen. Want hij moest een leader zijn. En Ja, een maar, leader ja, moest veel maar, leren. ja, maar Dat als ik jou begrijp, dan zeg je eigenlijk van die opvoeding in Egypte had hij nodig om het werk van God te kunnen doen. Dat zeg ik niet. Ik heb gezegd dat was een deel van de opvoeding van de Heer zelf voor Mozes. Yeah, but Het it's was- still en coming soms to denken that. wij altijd denken wij sommige dingen, oh nee, dat is slecht. Dat is niet van de Heer. Je weet het niet. God zegt, you don't know my ways. Dus don't spend time Okay. inventing them of trying to fix them. One But thing. It was for Moses at that time needed that he had that part in his education. And the Lord says himself, hij heeft Mozes opgevoed.
Dus alles wat gebeurd is in Mozes' leven, heeft God stap bij stap en woord bij woord zelf geplanificeerd. Yeah, okay. Dus daar kunnen wij geen discussie over voeren. Yeah, but remember, it was the experience of Moses, not Yeah. the general experience of the children of Israel. Ja. Also, we have light in the spirit of prophecy concerning this matter. And we have also many examples where God's people, John the Baptist and others, didn't have to do that. Ja, we hebben, als je kijkt in de Bijbel, de meeste kinderen van Israël kregen niet, waren niet te vergelijken met Mozes' ervaring. En ook in de geestelijke profetie zie je En- veel punten, ook Johannes de Doper en anderen, dat ze zo'n opvoeding niet kregen. Also, how to understand these examples of Daniel and Moses correctly En ook hoe je die voorbeelden van Daniel en Mozes correct moet is begrijpen, with the light that we have from the spirit of prophecy on this matter. is ook in het licht van de geestelijke profetie, wat hij ons qua kennis geeft op dit vlak. So, Sister White says En zuster White zegt heel duidelijk, dozens of times, en heel vaak, no to public schools. en ze zegt heel duidelijk nee tegen openbare, ja, zou ik Now, maar zeggen reguliere scholen. okay, that doesn't mean Dat that- betekent that niet the Lord doesn't do the exceptions. dat er geen uitzonderingen zijn bij de Heer. Moses was one of them. Mozes was een uitzondering. But he is the one making the exception, not me. Maar God die maakte zelf die uitzondering Because, en you niet know, ik, I believe voor mijzelf. I believe I can keep, I can be firm there, and I believe I Ik am geloof prepared. dat ik sterk genoeg ben en ik ben voorbereid. Dat is wat je hoort. Yes. I Ja, have de the meeste point. mensen. You can look at the life of the Amish and Amish. the Amish and the other like Israëlieten. their life. Yes, they don't go to public school and they build everything. They have everything and they build Yes. everything. Yes. Nee, They live in a country. They do it the right Way. way Yeah. that God puts, but they don't have the right, Right. the Ze- right, The truth. the truth, but they live long. Exactly. But the promise is that in the case of Daniel being faithful, that he will know 10 times more than the others sitting in the same classroom as him. Maar de belofte was dat als hij de waarheden van God zou vasthouden en getrouw zou blijven, uiteindelijk zie je dat hij 10 keer zo wijs was dan de mensen in zijn klas. So if you don't go to a public school or university, you will not be stupid. Dus dat betekent niet dat als je niet naar de reguliere school gaat of naar de universiteit dat je dom bent. You will know more. Je zult meer weten, You only will not have a title. maar je zult geen titel hebben. Ja, Dat is dat het wel. verschil. The koninkrijk, Aha, the kingdom. kingdom of God is not that you finish university from this world. Nee. Just you do it, but it's your time. You waste your time. You waste your time. Ja. You waste your time. En Ja. exact wij die Ja. nu in deze tijd wonen. Yeah, we are, yeah, in this time. Yeah, all right. Wow. I think we Okay. can close. We moeten afsluiten, want de tijd is al voorbij. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you, Lord, for this space to study your word. wij danken u voor deze tijd om uw woord te bestuderen. And we ask you, Lord, that you help us sink these truths in our minds. Help ons dat we deze waarheden in ons mogen opnemen. Oh, Lord, we ask you that you help us assimilate them. Wilt u ons helpen dat we ze mogen aannemen, Help us, Lord, understand them. dat we ze mogen begrijpen. Lord, as you say in your word, Zoals u in uw woord zegt, that no one, dat niemand without experiencing the true education of yours, zonder ervaring van het ware onderwijs van will u enter the kingdom of heaven. het koninkrijk Gods zal binnengaan. Father, we ask you that you help us prepare ourselves Help ons voor te bereiden under your education onder uw onderwijs. to have a place in the kingdom of heaven. Dat we een plek mogen hebben in het koninkrijk des hemels. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Amen.